ons schattige tekenkanaal. Neem het potlood en het papier. Laten we een schattige pop tekenen. Precies zoals wij het leuk vinden. Super kawaii, met heldere ogen die aantrekken. Mooi haar, stralende glimlach. Elk detail waar we van houden. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Een kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Met het tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Like de reactie achter vriend. Laten we de wangen roze en donzig maken. Met een mooi gezicht en highlights in het haar. Kleurrijke outfit, super schattig. Onze kleine pop zal schattig zijn. Krullend haar, stijl zijwaarts. Blond, rood, zwart, bruin, roze of gekleurd. Zal het blond zijn, roodharige, brunette, zwart. Gekleurd, mijn kies. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Elke lijn, elke kleur, laat het hart kloppen. Tekenen is magisch, laten we samen gaan in deze schattigheid. Kawaii, kawaii, zo lief en betoverd. Onze kleine pop is pure charme en vreugde. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Een kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Met het tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Laat je reactie achter vriend. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Een kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Met het tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Abonneer je op het kanaal, kleine vriend. Er zijn hier veel schattige poppen. Neem het potlood en het papier. Laten we een schattige pop tekenen. Precies zoals wij het leuk vinden. Super kawaii, met heldere ogen die aantrekken. Mooi haar, stralende glimlach. Elk detail waar we van houden. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Een kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Met het tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Like de reactie achter vriend. Laten we de wangen roze en donzig maken. Met een mooi gezicht en highlights in het haar. Kleurrijke outfit, super schattig. Onze kleine pop zal schattig zijn. Krullend haar, stijl zijwaarts. Blond, rood, zwart, bruin, roze of gekleurd. Zal het blond zijn, roodharige, brunette, zwart. Gekleurd, mijn kies. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Elke lijn, elke kleur, laat het hart kloppen. Tekenen is magisch, laten we samen gaan in deze schattigheid. Kawaii, kawaii, zo lief en betoverd. Onze kleine pop is pure charme en vreugde. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Een kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Met het tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Laat je reactie achter vriend. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Een kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Met het tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Abonneer je op het kanaal, kleine vriend. Er zijn hier veel schattige poppen. Neem het potlood en het papier. Laten we een schattige pop tekenen. Precies zoals wij het leuk vinden. Super kawaii, met heldere ogen die aantrekken. Mooi haar, stralende glimlach. Elk detail waar we van houden. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Een kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Met het tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Like de reactie achter vriend. Laten we de wangen roze en donzig maken. Met een mooi gezicht en highlights in het haar. Kleurrijke outfit, super schattig. Onze kleine pop zal schattig zijn. Krullend haar, stijl zijwaarts. Blond, rood, zwart, bruin, roze of gekleurd. Zal het blond zijn, rood
kleurt, lijkt kies. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Elke lijn, elke kleur laat het hart kloppen. Tekenen is magisch, laten we samen gaan in deze schattigheid. Kawaii, kawaii, zo lief en betoverd. Onze kleine pop is pure charme en vreugde. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Een kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Meiden tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Laat je reactie achter, vriend. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Meiden tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Abonneer je op het kanaal, kleine vriend. Er zijn hier veel schattige poppen. Neem het potlood en het papier. Laten we een schattige pop tekenen. Precies zoals wij het leuk vinden. Super kawaii, met heldere ogen die aantrekken. Mooi haar, stralende glimlach. Elk detail waar we van houden. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Een kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Meiden tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Laat je reactie achter, vriend. Laten we de wangen roze en donzig maken. Met een mooi gezicht en highlights in het haar. Kleurrijke outfit, super schattig. Onze kleine pop zal schattig zijn. Krullend haar, stijl zijwaarts. Blond, rood, zwart, bruin, roze of gekleurd. Zal het blond zijn, roodharige, brunette, zwart. Gekleurd, lijkt kies. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Elke lijn, elke kleur laat het hart kloppen. Tekenen is magisch, laten we samen gaan in deze schattigheid. Kawaii, kawaii, zo lief en betoverd. Onze kleine pop is pure charme en vreugde. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Een kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Meiden tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Laat je reactie achter, vriend. Teken, teken, kawaii, kawaii. Hoe zal het zijn? Kleine kawaii-pop waar we van kunnen houden. Met bijzondere details, charmant en stijlvol. Meiden tekenen samen op het kanaal, dit is zo geweldig. Abonneer je op het kanaal, kleine vriend. Er zijn hier veel schattige poppen.